Dit is Rondje Regio met deze week. Roermondse boerderij zwaar getroffen door hoog water. De schade wordt nu pas echt duidelijk, maar wie vergoedt het? En een huisartsenpraktijk voor arbeidsmigranten. De hoge waterstanden hebben veel schade toegebracht. Zo ook aan melkveehouder Ruud Hamons uit de Roermondse Weert. Nou, hier heeft dus ook het water hoog gestaan, hier in de koeienstal. Hoe hoog stond het hier? Ongeveer 1,10 meter in de stal. We zijn vorige week donderdag vertrokken met koeien. Donderdag en vrijdag hebben we de koeien weggebracht naar een vervangende locatie in Nederweert. Daar zijn we goed opgevangen. De koeien doen het daar goed. We hebben eigenlijk met weinig stress weg kunnen gaan. Er was ook geen water in de stal op dat moment, maar we zagen wel dat het misging. Toen hebben we dus alles opgeladen en zijn we daar aan het melken gegaan. Dan hebben ze daar ook de melkinstallatie in orde gemaakt, de tank in orde gemaakt. Hebben we daarna geprobeerd hier alles omhoog te krijgen, alle elektronica proberen droog te zetten, weg te zetten. Machine is weg. En toen hadden we nog de hoop dat het niet in de woning kwam. Nou, dat is dus wel gebeurd. Daar hebben we ook alles omhoog gezet. Dus we hebben in de woning ook een 70 centimeter binnen gehad. Ja, en dat is eigenlijk het verhaal. Hè. We hebben hier dus overal water gehad. Zowel de voeropslagen, de stallen en de woning zijn allemaal onder water gelopen. Verder zijn alle percelen die we hier hebben liggen, ongeveer een 40 hectare gras, die zijn ook allemaal ondergelopen. En daar stond het verschil met de winter. Hè. In de winter hebben we dit regelmatig aan de hand, alleen dan is het gras kort. Nu stond er gewoon volledig gras voor te maaien en voor te voeren. En daar zit nou dus veel rommel in. Ik denk ook omdat er gewoon een recreatieseizoen aan de hand was. Er kwamen hier complete caravans voorbij drijven, dus ja, daar is wel iets gebeurd. Dus voor nu is de prioriteit om hier terug te komen met de koeien, zo snel mogelijk, met de melkkoeien, zodat we hier weer kunnen melken. Daar zijn nou de monteurs allemaal mee bezig om dat te fixen. En dan gaan we ze op stal houden, want we kunnen ze niet buiten houden op dit moment. Dus weidegang zit er eventjes niet aan. En zo gauw als we al het vee hier hebben en het erf enigszins een beetje doable, dan zullen we naar de percelen moeten gaan. Waar eigenlijk best een grote uitdaging ligt, omdat dat voer wat er nou op staat, dat moet eigenlijk weg. Want dat kun je niet voeren. Alleen we weten nog niet waar en hoe dat gaat gebeuren, want er zit van alles in. En het droogt nou niet zo goed op, omdat er zo'n lang gras is. Dus dat is op dit moment wat wij aan de hand hebben. Was het nou een mazzel dat, dat een vriend had die stallen beschikt? Ja, dat is zeker een mazzel. Zeker ook dat ze gewoon nog alles hadden staan en dat ze zeiden van nou, er werd ook geen vraag gesteld. Kom maar, zorg maar dat ze komen. Ik zorg voor de rest. Hij heeft gezorgd dat er voer kwam en dat het allemaal geregeld werd, dus dat is super mooi. En je ziet ook de mensen om ons heen, hè, de machinemannen van de melkmachine en van de tank, die kwamen direct, zijn alle minuten naartoe gegaan. Dus ja, dat is in zoverre heel mooi. We weten elk jaar wel, want we zijn al regelmatig weggegaan, dus de 6e keer dat we met de koeien weggaan, hebben wij steeds wel goede plekken hebben kunnen vinden om te melken. Alleen ja, het kost gewoon heel veel energie voor de koeien, voor ons, om dit te regelen. Dus ja, we willen het ook zo snel mogelijk weer terug hebben. Ja, je moet je voorstellen dat er zit hier overal slip in. Slip is heel fijn, plakt heel erg. Zit ook in de leidingen. We hebben net de eerste spoeling gedaan van de melkmachine en het was allemaal bruin water. En je zou zeggen dat is een redelijk afgesloten iets, maar het komt er overal door. Het is gewoon een heel naar goedje. Het plakt ook heel snel vast, ook in de woning. We zijn eigenlijk een uur of 2 uur nadat het water weg is, dan spuit je dan niet meer met een slang ervan af. Dus alles is geschropt. En dus het zit gewoon overal op en aan. En hier heb je natuurlijk, we hebben hier ook nog mestputten. Die waren gelukkig leeg, maar ja, die zijn niet schoon. Dus er drijft hier van alles rond en daar wordt het niet beter van. En ik neem aan dat toch veel schade over eigen rekening is. Tot nu toe hebben de verzekeraars aangegeven dat ze niks uitkeren. Alleen de schade die wij hier hebben, ik ga er toch ook vanuit. En dat hoop ik tenminste dat er iets van een compensatie komt. Want dit loopt wel in grote getallen. En daar is men ook mee bezig. Hè. Het is als nationale ramp aangemerkt, dus daar komt ook een soort van rampenfonds. En we moeten zien wat daaruit komt. Dus dat wachten wij af. En tot nu toe gaan we gewoon door en we regelen dat het allemaal weer in bedrijf komt. En als we het over schade hebben, dan wat moet er allemaal vervangen worden? Wat kan er gemaakt worden, wat kan niet?
Ja, dat zijn met name elektronische apparaten. Hè. Noem hier de melkstal, daar zitten van die bedieningskastjes in. Nou, dat zijn 16 kastjes, die zijn allemaal erin geweest. Ja, die zijn gewoon hartstikke duur. Moet je je voorstellen dat die zeker €1000 per stuk kosten. Dus dan heb je al wat geld plakken. Een drinkautomaat die we hoog hadden gezet, die dus in het water is gevallen. Verder ga je dus naar je voer. Hè. Dat voer dat moet weg, dat moet in principe nieuw voorkomen. Dat is ook een dingetje. En in de woning. Dit is een oud huis, 1926. Alle vloerbedekkingen zijn eruit. Alle vloeren zijn in principe eruit, behalve de keuken en de gang. Deuren sluiten niet meer. Keuken is leeg gehaald, maar de binnenwerken zijn allemaal erin gebleven. Dus die zijn ook kapot. Dus ja, heel veel hebben wij nog niet echt goed in beeld. Je leeft ook op dit moment een beetje in een roes. Om gewoon vooruit. We gaan gewoon per ruimte maken we het klaar. Maken we het schoon. En dan laten we het liggen en dan gaan we naar de volgende. Want anders, als je hier aan alles wil beginnen, dat lukt niet. En jullie zijn zelf ook tijdelijk geëvacueerd geweest? Ja, ik woon hier zelf niet. Mijn ouders wonen hier wel. Die hebben in mijn huis, in Horn woon ik, gewoond. Ja, een beetje vervelende bijkomstigheid. Ze zijn vrijdagavond gegaan en ze zijn zondagmorgen teruggegaan om te kijken hoe het was. En in die tussenperiode is er ook nog een inbraak geweest hier. Dus zijn er mensen binnen geweest, hebben ze de kluis leeg gehaald. Dus die mensen hebben een goede dag gehad. Maar ook de sieraden van mijn moeder. En ja, dat is wel heel slecht dat gebeurd is. Ik hoop ook dat die mensen tot inkeer komen. En ja, dat geld is minder spannend, maar dat ze die sieraden teruggeven. Maar dat zal ze niet doen, want als je dit verzint, dan heb je volgens mij een steekje los. Maar goed, wij konden er toen niet komen, maar die mensen blijkbaar wel. Dus ja. Maar er zijn ook mooie dingen. Gisteren is mijn zusje bevallen van een gezonde zoon. Dus het gaat alle kanten op dit moment in de achtbaan hier. Ja, met goede moed de draad maar weer oppakken. Hè? Zeker. We gaan gewoon stap voor stap vooruit en dit komt wel weer, daar komen we wel te boven. Maar het is nou wel even aanpoten. En het zou fijn zijn als de koeien terug zijn en dat gaat ook gebeuren. Deze week komen ze waarschijnlijk wel terug. Hoewel exacte bedragen nog niet genoemd kunnen worden, is nu al duidelijk dat de schade van de getroffen landbouwondernemers in de miljoenen euro's gaat oplopen. Bij het bedrijf van Giel van der Eertweg ging 53 hectare in 1 dag verloren. Dit is 100% zeker verloren. Die hebben meer dan 24 uur onder water gestaan. Ik denk zelfs wel 48 uur. Die gaan onder de grond rotten. Dit is 100% verlies. Wij zijn bedrijfsbreed met 53 hectare in het water gegaan. Dat wil zeggen witte kool, aardappelen, bieten, mais, gras, rabarber. Dat is allemaal ondergelopen. Dat kunnen we helaas ook allemaal beschouwen als verloren. En ja, dat is wel een hele grote kostenpost. Daar ga je van financieel gezond naar financieel aan de grond in 2 dagen. Er zijn nog veel vragen en er is onzekerheid. Zoals de vergoeding. Schade aan de vele akkerbouw- en groentebedrijven zijn het gevolg van overstromingen door het noodweer elders. Indirecte schade dus. En dat wordt uitgesloten van de dekking van de verzekering. Maar premier Rutte verklaarde het gebied officieel tot rampgebied, waardoor de wet tegemoetkoming schade bij rampen in werking treedt en boeren hun schade kunnen verhalen op het Rijk als de verzekeraar die niet vergoedt. Kesselnaar Thijs Mertens zag het van dichtbij gebeuren en ziet de hele kwestie met ledenogen aan. De getroffen tuinders en boeren die moeten wat krijgen. En steun van de overheid krijgen ze niet tot nauwelijks. En dan zeggen ze wel, het is wel Giro 777, maar die is alleen voor buurtinitiatieven en eigenlijk niks voor bedrijven. En waterschap heeft ook gezegd van ja, jullie wonen in uiterwaarde, dus het is eigen keuze geweest om daar te gaan telen. Dat zijn de risico's. Maar dit is niet menselijk. Want ja, normaal komt het hoogwater, komt normaal in de winter. En dan staan er geen gewassen op het perceel. En nu staat alles vol met perceel, alle percelen staan vol met gewassen. Dus dat is gewoon vreselijk. In de winter is het ons al vaker gebeurd, dan lopen de gebouwen onder water. Dat is ook niet leuk, dat is ook een hoop werk, daar zitten ook kosten aan verbonden, maar dat draag je, want je weet dat het kan gebeuren. Ingecalculeerd risico. Ja, dat klopt, daar kan ik me in vinden. Wat hier nu gebeurd is, dat is als bedrijf niet te dragen. Wonden likken en hopen op het beste.
Er komen acties op gang, zoals die van Thijs. De Kesselnaar heeft een crowdfundingsactie gestart om geld op te halen voor de getroffen agrariërs in Peel en Maas. Daar ben ik een crowdfundingactie begonnen, een geldinzamelingsactie. Dat mensen geld kunnen doneren voor 4 tuinders, een boer in Ooienhout en Beheuvel en Baarlo. Toen doe ik dan gewoon bedrag gewoon door 4 splitsen en dan krijgt ieder bedrijf krijgt gewoon evenveel. Maar bij de 4 bedrijven heb ik gewoon gezegd van de grootte maakt niks uit. Iedereen krijgt hetzelfde bedrag, want om daar precies te gaan kijken van die heeft meer gewassen als die ene. Ja, iedereen krijgt hetzelfde bedrag. Het Rijk moet ook boeren met buitendijkse waterschade compenseren. Dat hoopt Van der Eertweg althans. Hij bracht de boodschap over aan CDA Tweede Kamerlid Dirk Boswijk. Eigenlijk is in het buitengebied een stille ramp aan de gang. Nou, jullie zien dat hier achter mij ook. Gewassen die te lang onder water hebben gestaan, die nu eigenlijk al dood zijn. En we hebben het hier niet over een paar hectare, maar echt over honderden, al dan niet duizenden hectares. En dat is wel echt een financiële strop voor bedrijven die hartstikke gezond zijn. Die door een ramp waar ze geen invloed op hebben, nu na 2 dagen gewoon aan de grond zitten als wij als overheid niks doen. Zo'n 200 boeren hebben zich met waterschade op hun terrein gemeld bij de LLTB, die inventariseert hoe leden ervoor staan. De bond rekent op nog eens honderden reacties. Inmiddels heeft Boswijk samen met Mustafa Amhaug uit Panningen vragen gesteld aan het kabinet. Ja, dit is overmacht en we kunnen het ons niet veroorloven als samenlevingen om deze groep ondernemers, deze agrariërs aan hun lot over te laten. Voor Van der Eertweg zijn het inktzwarte tijden. Plannen voor de toekomst maakt hij dan nog niet. Schouders eronder, opruimen, schade, opnemen en voorzichtig proberen vooruit te kijken. Maar over de toekomst praat ik nog niet. Dit is dan de eerste praktijk speciaal voor arbeidsmigranten, ook wel huisartsenpraktijk Healthcare for Internationals Limburg genoemd. Huisarts Frank van Kemenade merkte dat er behoefte was aan een praktijk voor deze steeds groter wordende groep. Het is gebleken dat arbeidsmigranten echt zorgtekort komen. Voor arbeidsmigranten is het ontzettend moeilijk bij een medisch probleem een huisarts te bereiken. Niet omdat de huisartsen slecht bereikbaar zijn. Ze zijn allemaal uitstekend bereikbaar in Nederland en Noord-Limburg zeker. Maar vanwege de taalbarrière is het ontzettend moeilijk om een goede afspraak te maken. En omdat ze daar al bang voor zijn, wachten ze vaak heel lang met het naar de huisarts gaan, hulp inroepen. Waardoor als wij ze eenmaal zien, ze ook veel ernstiger ziek zijn. En om juist die drempel goed te verlagen en te zorgen dat mensen heel gemakkelijk per telefoon in hun eigen taal of per e-mail, per WhatsApp of Messenger ons kunnen bereiken, hebben we deze migrantenpraktijk opgericht. Ook deze Poolse patiënt liep tegen een taalprobleem aan. Zij ging eerder naar een huisarts in Blerik. Ja, dat was heel erg moeilijk. Eerste instantie dat was aan de telefoon dat die mevrouw kan niet communiceren. En tweede, zelf met gesprek met arts moet die mevrouw iemand toe extra betalen om consult te krijgen. Dus dat was hartstikke moeilijk en spannend om afspraak bij de huisartspraktijk te maken. En die drempel moet nu weggenomen zijn met deze praktijk. Een arbeidsmigrant die de huisartsenpraktijk belt, krijgt bijvoorbeeld al een keuzemenu in verschillende talen. En in de praktijk is er een tolk, zoals Magdalena. Ik help voor allemaal Poolse patiënten. Hier met de arts gesprekken, maar ook aan de telefoon, aan de balie. Met patiënten inschrijven en helpen. Maar ook huisartsen zijn blij met de nieuwe praktijk. Met ruim 36.000 arbeidsmigranten in Noord-Limburg werd de druk bij hen groot. Maar het is echt de bedoeling dat dat natuurlijk de druk wegneemt, zodat zij ook meer ruimte hebben voor andere zorg. Want bij de meeste praktijken in Noord-Limburg zitten we eigenlijk gewoon vol en is het heel druk op dit moment. Arbeidsmigranten kunnen zich nu bij huisartsenpraktijk Healthcare for Internationals Limburg inschrijven. Over de kosten hoeven de patiënten zich geen zorgen te maken. Werkgevers hebben bij iedere arbeidsmigrant die hier komt werken een contract met een zorgverzekeraar. Dus mensen zijn gewoon basisverzekerd, hebben dus recht, dat zit in uw basisverzekering, op eerste lijns medische zorg. Dus dat is eigenlijk net zoals voor u, voor niks. Alles is geregeld, alleen nu nog de duizenden patiënten. Deze Poolse patiënt heeft de weg in ieder geval al gevonden.
Dat was via haar eigen man en dat was via. En de eerste reactie was zo snel als mogelijk hier inschrijven en hier terecht te komen. Maar eigenlijk te hopen dat ze niet vaak hier naartoe hoeft te komen, toch? Ale mamy nadzieję, że nie będzie musiała pani często do nas przychodzić, że będzie pani zdrowa. Dat klopt. Ja. Dit was Rondje Regio voor deze week. Bedankt voor het kijken. Goed weekend. En tot volgende week.